Ik ga nu de opname aanzetten. Heel goed. Dus iedereen die ziet daar nu een berichtje van. Oké. Even PowerPoint presenter mode zetten. Oké. Als het goed is, zie je nu alleen de slide, hè? Niet de notities. Absoluut. Ja, nou, helemaal goed. Nogmaals, welkom. Goedemorgen, dames en heren, iedereen die aan het kijken is natuurlijk. Leuk dat jullie er weer zijn, dat jullie de tijd hebben genomen. Vorige week hebben jullie hopelijk mee zitten kijken naar het webinar over de temperatuurscreening, over de integratie met Milestone en over de GDPR, die natuurlijk heel erg, daar zijn wat issues mee als het over temperatuurscreening gaat. En we hebben kunnen horen hoe Fred Streefland daar heeft proberen een soort handleiding in te geven. Heb je hem nou gemist en je hebt de vragen over, stel ze zeker. We gaan er hier live op in of we komen er even op terug. Alles is mogelijk. Maar we proberen zoveel mogelijk vragen te beantwoorden uiteraard. Vandaag zijn we hier voor de People Flow Solutions. Oftewel het visualiseren, het in kaart brengen van bezoekersstromen. En zoals ik net in het begin, voor het webinar begonnen, even aanhaalde. Hebben we dus een hele interessante nieuwe oplossing waarmee we die 1,5 meter samenleving beter kunnen ondersteunen. Met mij hier vandaag is Mark van der Heuvel. Goedemorgen, Mark. Goedemorgen. Mark is de Key Account Manager. Natuurlijk, wanneer ben je ook alweer begonnen? 1 maart ben ik begonnen. Net voordat we naar huis werden gestuurd. Inderdaad. Het is een hele aparte tijd. Maar we zijn blij dat je bij het team bent. In ieder geval kunnen alle handjes goed gebruiken op dit moment. Alle kennis, alle expertise. Dus goed, Mark die gaat zo het verhaal vertellen dan natuurlijk. En jij hebt geloof ik een kleine introductie gemaakt. Ja, goed. De schrijvende media, maar ook op het nieuws. De hele dag gaat het over niks anders. En dan heeft men het heel vaak over het nieuwe normaal. Of het, kun je misschien beter zeggen, tijdelijk abnormaal. Dat weten we niet. Hè? Dus even koffiedik kijken. Hoe lang zullen we tijdelijk ons anders moeten gaan gedragen als dat we gewend waren. Maar het feit is dat we allemaal terug gaan langzaam naar onze kantoren, naar de winkels, het openbaar vervoer weer gaan gebruiken. Dus we kunnen eigenlijk stellen dat er een nieuwe 1,5 meter samenleving zal ontstaan. Wel belangrijk is dan dat mensen uiteindelijk weer in hun normale ritme gaan komen en misschien alles langzaam een beetje gaat versloffen. Dus de overheid, maar ook retailers, hebben daar natuurlijk hun kenmerken voor gemaakt. Dat doen ze via allerlei uitingen, via stickers, via A4'tjes die ze op de ramen plakken. Maar is het dan te beheren, is het dan te beheersen? Dus heel lastig voor een ondernemer om te zeggen, oké, er mogen maximaal 100 mensen in mijn zaak komen. Op het moment dat je 100 winkelkaartjes neerzet, is dat prima. Maar dat ga je niet doen in een lingeriewinkel bijvoorbeeld. Hè. Dus we moeten wel even duidelijk aangeven dat er technische mogelijkheden zijn om die ondernemer, om de overheid, om die retailer te helpen. Ja, ik denk dat het inderdaad is. Er zijn natuurlijk, we zien er steeds meer sectoren nu, die zijn toch weer op zoek naar hoe ze hun business opnieuw kunnen openen, opnieuw kunnen herstarten. Ja. Want uiteindelijk, niemand wil failliet gaan, niemand wil die economische schade lijden. En dat is ook niet meer dan normaal. Ja. We hebben inderdaad dus vandaag meerdere oplossingen al voorbereid, waarbij we laten zien hoe de techniek kan ondersteunen hierin en hoe het dus de ondernemers kan helpen. Ja. En daar gaan we ook wat meer over vertellen met die People Flow Solutions. En daar hebben we een paar verschillende producten binnen die oplossing, die allemaal datzelfde doel kunnen bereiken volgens mij. Ja. Ja, die eerste, dat is heel leuk om mee te beginnen. We hebben een people counting oplossing gecombineerd met een digital signage box. Een Android box waar een aantal apps op draaien of kunnen draaien. En daarin kun je maximaal 6 people counters koppelen. In dit geval heb je hier een dual lens people counter. Die is er ook voor, speciaal om mensen te tellen. In- en uitgaand verkeer kan geteld worden of van elkaar opgeteld en afgetrokken. En we kunnen daar rapporten op draaien. We kunnen personen filteren op lengte, dus kinderen tellen we even niet mee bijvoorbeeld. We kunnen een alarm instellen en daar rechts zien we die Flow Control app. Die kunnen we ook een klein beetje zelf inregelen, dus we kunnen daar andere teksten bij maken. We kunnen daar een threshold instellen en uiteindelijk kunnen we dus 6 van die counters daaraan gaan koppelen.
En je kunt het geheel beheren vanaf afstand, centraal. Je kunt meerdere van die boxen gaan beheren met een management client. Ja, inderdaad. Ik denk dat het een heel mooi voorbeeld is van wat je dus kan doen. Hè. Het is heel mooi dat je dus dat pre-alarm in kan stellen. En daarna pas het echte alarm. Dus dat je eerst die notificatie krijgt van hey, misschien moet er even iemand naar de ingang gaan om het drijf verkeerd te gaan. En pas daarna het echte alarm als dan die echte threshold is bereikt. En die zijn natuurlijk mooi in te stellen zoals je zei. Dan hebben we hier een mooi overzichtje. Ja, en tegelijkertijd een promotie. We hebben een paar promoties draaien gedurende de maand mei. Dus op het moment dat je daar oren naar hebt, ga even naar je contactpersoon. Voor een eindklant kan dat zijn de huisinstallateur. Heb je die niet, treed even met ons in contact. En voor de rest een installateur gaat naar zijn distributeur, et cetera. En hier in die promotie zien we een kit. Een monitor, een silence box en een people counter, een Hubelens people counter. Complete kit met een bruto prijs, maar daar hebben we iets leuks mee gedaan. Dus treed vooral in contact met je contactpersoon. Wel even, ik heb hem even rood omcirkeld. Op het moment dat we met zo'n kit werken met één people counter, kunnen we ook akoestisch aangeven op het moment dat er een alarm is. De threshold is bereikt. Ga je met meerdere people counters werken, dan is het dus niet mogelijk. Nee, inderdaad. Dat is wel een goede om in het achterhoofd te houden, inderdaad. En het is natuurlijk heel makkelijk. We hebben deze kit even samengesteld om te laten zien van zo makkelijk kan het zijn. Ja. Het is hele handige technologie, maar die eigenlijk helemaal niet zo ingewikkeld is voor de gebruiker zelf. En we gaan dat zo direct volgens mij bekijken, hè? Absoluut. En hier zien we, we hebben dus de dual lens people counter, maar we kunnen het ook met één lens. Ja, we kunnen het met een single lens gaan doen. Belangrijk is wel, zijn eigenlijk de voor- en tegens van zo'n camera, is dat je meteen een overzicht hebt. Dat je hem ook als CCTV, als surveillancecamera kunt inzetten. Maar tegelijkertijd snap je ook wel, op het moment dat een paar personen net achter elkaar aanlopen, dat die een telling kan missen. Hè? Dus hij is minder accuraat dan die dual lens die echt van bovenaf kijkt en alleen maar bedoeld is om mensen te tellen. Voor de rest dezelfde oplossing. Mooi is ook nog dat we een combinatie kunnen maken. Dus je kunt die dual lens en single lens kun je tot maximaal 6 op zo'n signage box koppelen. En dan heb je toch een complete installatie. En daar staat coming soon. Dat is Engels voor het komt er snel aan. En er komt een firmware update waarbij we ook mondkapdetectie kunnen gaan doen. Die zit er op dit moment nog niet in. Ja, en dat is inderdaad dus het belangrijkste daarom eruit te halen is dat het gewoon een firmware upgrade is. Dus die 7-serie camera die we dadelijk gaan zien, een nieuwe firmware erin zetten en dan ondersteunt die meteen die functionaliteit. Maar het is inderdaad wat je zegt, de dual lens, puur naar beneden kijken, heeft geen overzicht. Met de enkele lens kan je ook nog dat overzicht behouden en die mensen tellen. Juist. En dan zien we hier weer een mooie promotie. Ja, dat is de tweede promotie in de rij. Ook hier staat een bruto prijs, maar daar hebben we iets leuks mee gedaan. Ook weer in een kit met een signage box, met een monitor, met een single lens. Dus een hele mooie kit om retailers of corporates te gaan helpen. Netjes die people flow onder controle te houden. Ja, inderdaad. Verder vrij weinig aan toe te voegen natuurlijk, want de functionaliteit is niet zoveel heel anders dan die eerste. Het is alleen net van, wat voor camera of wat is de situatie en wat heb jij nodig? Juist, dan zien we hier de derde oplossing. Ja, dat is dan weer de single lens in dit geval. Maar in dit geval met Hike Central Professional, ons VMS. Het is eigenlijk meer dan een VMS, want we kunnen meerdere technieken koppelen. Ook hier weer een GUI, dus een mooi display mogelijk, waarbij je het in- en uitkomende verkeer kunt gaan tellen. Ziet er net iets anders uit, maar op een platform wat schaalbaar is. Dus op het moment dat we boven die 6 camera's gaan, dan kunnen we met deze oplossing gaan werken. Ja, absoluut. Het is dus even net iets anders dan met die digital signage box werken dus weer. Omdat je hier dus alleen het platform Hike Central hebt. Ja. Als je nou makkelijk een scherm bij de ingang wil zetten, dan gebruik je die box en dan koppel je de verschillende camera's, denk ik. En je noemde het net al even, maar Hike Central kan nog veel meer volgens mij. Ja, je kunt heel veel technieken koppelen, onder één platform binnenhalen. Denk daarbij aan intrusion, denk daarbij aan access control, video intercom en normaal CCTV.
Je kunt daar verschillende layouts bij bedenken, verschillende dashboards maken, business intelligence bijvoorbeeld. Dus het is veel schaalbaarder. Als je daar iets van wil weten, dan ben je in ieder geval hartelijk uitgenodigd om bij onze showroom een keer een kijkje te komen nemen. Maar om het nog sneller tot je te nemen, dan zou ik willen adviseren om de webinar van 2 weken terug van onze collega Ramon is te bekijken. Daarin wordt heel mooi uitgelegd door hem hoe dat uitzendbal in te zetten is. Ja, die heeft inderdaad een hele mooie thuisdemonstratie gemaakt van wat precies te integreren. En, heel, heel leuk webinar inderdaad. En ook hier opnieuw een promotie. Ja, dat is de derde in de rij. Ook weer in dit geval met een single lens camera. En met iCentral Professional, de basislicentie. Dus ook hier weer op het moment dat je het schaalbaar wilt houden. En je wil opschalen met meerdere technieken tegelijkertijd in één dashboard werken. Dan kan dat op deze manier. Dan hebben we ook iets leuks gedaan. Ja. Inderdaad, ik denk de meest economische oplossing die er is. Zowel voor eindgebruikers als voor installateurs natuurlijk. Nou hebben we die 3 verschillende productcombinaties, laat ik het zo noemen, gezien binnen die oplossing. Ja. Maar wanneer zou je nou wat in moeten willen zetten? Wat voor situaties? Ja, op het moment dat je het simpel en snel wilt inzetten, dan kun je met die signage box hele leuke dingen doen tot 6 people counters. Er zijn zelfs heel veel ondernemers die tot 6 deuren heel goed uit de voeten kunnen. Op het moment dat we met een keten te maken hebben, kun je diverse signage boxen koppelen aan een management tool. Dus ook echt gemakkelijk mee te werken. Heb je een grote corporate, een industrie, een hele grote retailer met verschillende in- en uitgangen, met verschillende afdelingen die je wil tackelen, dan zou je bijvoorbeeld met zo'n iCentral uit de voeten kunnen. Daarmee kun je ook tegelijkertijd je surveillance, je intercom en je access control hiermee binnenhalen. Ja. Hangt een beetje af van de situatie van het type ondernemer waar we mee te maken hebben. Ja. Ja, en het budget dat ze hebben waarschijnlijk ook geen onbelangrijke natuurlijk. Ja. Ja. En dus wat we in het begin al aanstipten, hè, de overheid heeft 2 dagen geleden gezegd dat steeds meer sectoren nu open mogen gaan, steeds meer winkels en ik zeg cafetaria, cafés. Nou, ik kan me voorstellen dat in een kroeg is het een beetje moeilijk om 1 voor 1 mensen te gaan tellen, zeker als ze wat iedereen wat meer op heeft. Ja. Dat is natuurlijk een makkelijke geautomatiseerde manier om die mensen te tellen. Maar ook voor de beachpaviljoens, die dus ook open willen. Die hebben misschien 3-4 maanden de tijd om hun jaaromzet te draaien. Toch wel belangrijk dat die dat kunnen gaan doen. Dus, en om iemand aan de deur te zetten, of voor meerdere deuren te zetten, wordt vrij kostbaar. Hè? Dus, vrij kostbaar, niet geheel veilig ook, denk ik. Dus techniek kan ondersteunen. Ja. Zeker. Nou hebben we een hele mooie, nieuwe, leuke special guest hier. En dat is... Wie hebben we hier, Mark? Dit is onze reporter te plaatsen. Is het Piet Paulusma? Nee, het is David Burggraaf. Het is David Burg. Je zou inderdaad bijna zeggen dat het Pietje Paulusma was. Maar goed, wij hebben onze eigen rockstar David hier. David, hoor je ons? Ja, nu wel jongens. Echt super bedankt voor dit geweldige intro. Je hebt er even een avondje op gezeten, denk ik. Ja. We hebben lang over nagedacht, ja, maar het is fijn om te horen. Dankjewel, ik zal meteen de camera even omzetten. Dankjewel, David, daar zijn wij ook mee gediend. Ja, jullie weten hoe graag ik in de spotlight sta, hè? Dus bedankt, jongens. Nou. Welkom iedereen die luistert. Sorry voor deze introductie. We zijn hier eigenlijk in de showroom. En eigenlijk willen we een klein stukje live demo laten zien over de people counting camera met de digital signage box. Dus wat we hier hebben staan, in onze retail hoek in de showroom. We hebben hier de dual lens people counter hangen. De dual variant, dus degene die je aan de rechterkant ziet. Dat is de camera die nu rechtstreeks aangesloten zit op de digital signage box. Dus dat is dat boxje wat we hier hebben staan. Gewoon een simpel, klein boxje. Oh, dit gebeurde de vorige keer ook al. Had ik moeten weten. En zoals je ziet, is het op zich wel leuk om heel even te zien. Het is dus gewoon een Android. We draaien daar appjes op. We hebben dus deze app, de Traffic Warning app. Zo. Als je nu ziet, dan zie je inderdaad dat alles op nul staat. Dus de camera moet 1 keer heel even zijn data weer pushen naar de digital signage box.
collega loopt er nu even doorheen. En je ziet inderdaad dus dat meteen alle data er weer in staat. Als jij nog een keertje inderdaad even lopen, dan kun je ook zien dat het echt is wat er gebeurt. Geen trucage. Ja, een beetje in het midden inderdaad. Je liep net aan de zijkant. Ja, kijk, daar is hij inderdaad. Als je nou nog één keer wil lopen, Nico. Ja, een beetje sneller, hè, Nico. Ja, zoveel tijd hebben we niet. Oké, kijk. Dus wat gebeurt er nu eigenlijk? We hadden hem net, op het begin hadden we hem op groen staan, die middelste box. Dus dat betekent eigenlijk dus dat je vrij naar binnen kan. Dan is er een mogelijkheid om in dat boxje een pre-alarm eigenlijk aan te geven. Bijvoorbeeld bij 10 mensen of 20 mensen, afhankelijk van hoeveel mensen je binnen wil hebben. En dan een echt alarm. En in dit geval hebben we hem op 6 gezet. Kan ik dat nog heel even laten zien? Ja, je kan inderdaad al heel even terug. Zo, Nico loopt even terug. En daar staat hij op 6. Dus nogmaals, dat is echt. Dus eigenlijk wat we hier hebben, is we hebben dus die digital signage box. Daar kunnen we 6 keer een IP-adres in kwijt van een people counter camera. Dus het kan een dual lens zijn, het kan een single lens zijn. Een combinatie daarvan, 6 in totaal. Geen ingewikkelde configuratie dingetjes. Gewoon gebruikersnaam, wachtwoord en IP-adresje. We geven hier aan wat het pre-alarm moet zijn. We geven hier aan wat het echte alarm moet zijn. En we geven hier aan wat de naam moet zijn die bovenop het, op de app komt te staan. Dus daar zou je bijvoorbeeld kunnen zeggen van nou, dat is de winkelnaam of zo. Op save. En dan komen we dus weer in dit beeld. En ja, dat is hem eigenlijk. Dat is de digital signage box. Daar hebben we nog een tweede app hebben we er ook bij zitten. Dat kan ik ook meteen even laten zien. Dat is deze. En die kunnen we bijvoorbeeld gebruiken om combinaties te laten doen met beeld en reclameboodschappen. En eigenlijk dus wat je nu hier ziet, is dus een live beeld. Nou, links hebben we een camera die op dit moment op zwart staat. Dat zal je altijd zien natuurlijk in live demo's. En rechts onderaan de reclameboodschap. En dat is eigenlijk hetzelfde als wat we hier zien in onze digital signage box. Waarbij we dus onze eigen layouts kunnen aanmaken. Dus nogmaals, vrij simpel, makkelijk te beheren. Oké. En het is dus zo, David, dat je elke monitor eigenlijk die je maar wil aan kan sluiten aan die digital signage box. En dan kan je dit tevoorschijn toveren. Ja, helemaal klopt. Dit is wat je nu hoort. Dat is een sneak preview misschien. Maar met deze camera proberen we social distancing in orde te maken. Dus die gaat nu iets mogelijk gaat die af. Sorry jongens. Jullie hielden niet de anderhalve meter. Nee, we stonden iets te dicht bij elkaar inderdaad. Maar goed, terugkomend op je vraag. Het is, ja, je kan elke monitor gebruiken die je wilt. Dus rechts, het is een vrij grote monitor natuurlijk. Maar een 22 inch simpel monitortje werkt prima. Er zit een 4K uitgang op die digital signage box. Maar we hebben dus ook de monitoren. Daar zit dus al de digital signage box in verwerkt. En die hebben we in verticaal en horizontaal. En die zijn eventueel allemaal ook te managen met een gratis software client. Oké. Helemaal duidelijk, denk ik. Zijn er nog andere dingen die je wil laten zien? Hier zo 1, 2, 3 even niet. Misschien voor zometeen, als we weer op locatie zijn. Ja, inderdaad. Ga jij je snel klaarmaken. Ja. En dan gaan wij hier door met het serieuze gedeelte. Ik stap in mijn auto en ik stap mijn reporter pet op, jongens. Tot door zo. Naar de volgende locatie. Okay. Goed zo, David. Dankjewel. Oké, even kijken. Deze video die gaan we weer zo. Ik ga mijn scherm weer opnieuw delen, want we gaan terug naar de presentatie. Nou, leuke demonstratie natuurlijk, waarin we kunnen zien. Even kijken, welk zie je nou de presentatie, Mark? Het presenter mode. En nu? Nog steeds. Dat zou je natuurlijk altijd zien. Screen sharing en stopt. Ja, dat snap ik. Nou, dan gaan we hem nog een keer opnieuw doen. Zo. En zo. Nu nog steeds zeker? Ja. Nu niet meer? Jawel. Nu is hij goed. Nu staat hij goed. Ah, nu is hij goed. Gelukkig. Kijk.
Ja. Ik ben toch niet helemaal technisch, technisch onbenul. Ik krijg het toch werkende. Anyway, daar gaan we. We hebben net dus die leuke demonstratie gezien. Blijf zeker nog even zitten, want er komt zo nog een demonstratie aan. Die denk ik heel leuk is om mee te maken. Maar die hebben we wat verder naar het einde toe gestopt. Voor nu gaan we even door met de volgende functionaliteit. Die dus onder andere in die 7 series camera zit. Die ook mensen kan tellen. Of die eraan komt, die firmware, zo moet ik het zeggen. En dat is mondkapdetectie. En dat is denk ik heel relevant nu. Absoluut. Zoals je in het nieuws kunt vernemen, in het openbaar vervoer gebeurt het al. Dat men verplicht wordt gesteld mondkapjes te dragen. Dat kan zo direct uitgebreid worden. In bepaalde beroepsgroepen kan het misschien zeer nuttig zijn om een mondkapje te dragen. En daarvoor hebben we een mogelijkheid om dit te controleren. En om mensen op de hoogte te stellen en even te attenderen op het feit dat het moet. En dat doen we middels een DeepInMind en VR. Het mooie is, stel nou dat je een normaal camerasysteem hebt ergens. Met wat camera's gericht op ingangen bijvoorbeeld. Dan kun je dat camerasysteem dan upgraden door daar een DeepInMind en VR achter te plaatsen. En dan heb je ineens de mogelijkheid mondkapdetectie toe te gaan passen. Dus dat gebeurt vanuit die NVR. Je hebt daar gewoon een domme camera voor nodig die dat beeld weergeeft. En uiteindelijk die NVR heeft de intelligentie om mondkapdetectie te doen. Naast mondkapdetectie kan je ook nog facial recognition gaan doen en ook temperature screening binnenhalen. Maar daar heb je natuurlijk een thermische camera voor nodig. Dus, ja. Inderdaad, de NVR kan helaas geen temperatuurscreening naderhand uitvoeren. Dat zou wel een hele mooie wereld zijn. Maar ja. We zien inderdaad rechtsbovenin, hè, dus die GUI, die user interface, natuurlijk heel mooi, snel en overzichtelijk. En het is heel handig dat je een dom camerasysteem, laten we zeggen een normaal camerasysteem, dat je dat slim kan maken door aan de hand van zo'n NVR erachter te stoppen. En je kunt wat rapporten draaien. Je kunt een spraakbericht laten afspelen. Dus echt wel een mooie oplossing om een camerasysteem te upgraden. En op het moment dat je van scratch af aan moet beginnen, ook natuurlijk een oplossing. Inderdaad, helemaal goed. We hebben net gezien dat we het via de back-end kunnen, via de NVR, maar natuurlijk ook via de front-end. En dat zijn via de camera's zelf. Ja, via de nieuwe tweede generatie AcuSense, die zeer lichtgevoelig zijn en een krachtig AI-platform bevatten. Kunnen we middels een firmware kunnen we mondkapdetectie doen. En het hele mooie is dat hij een ingebouwde speaker heeft. En waarmee je WAV-bestanden, dus audiobestanden, kunt uploaden. Dus eigen ingesproken teksten. En zo kun je mensen proactief Ja, die kun je waarschuwen inderdaad. Ja. Nou, hoe moet ik al zijn? Ja. Denk daar bijvoorbeeld aan bij je, ik zat gisteren te denken, een lift bijvoorbeeld. Hè? Er mogen bijvoorbeeld maar 3 personen maximaal in een lift. Je hangt zo'n camera met uitkijk op die lift. Op het moment dat de liftdeuren opengaan, zie je daar die lift. Er stappen mensen binnen. En op het moment dat er meer dan 3 mensen binnen stappen, even proactief een stem. Hey, wacht eens even, nummer 4, alsjeblieft even uitstappen. Ja. Dat is een voorbeeld. Of daar waar heel snel mensen bij elkaar knitten, om dan even te zeggen, ik kan daar iets van zeggen. Ja, absoluut. En we zien het natuurlijk ook, minister-president heeft natuurlijk afgelopen woensdag, was het geloof ik gezegd, in die persconferentie, dat het openbaar vervoer, bijvoorbeeld dat daar mondkapjes nu verplicht gaan worden. We hebben het al eerder gezien in andere landen, en nu komt het ook in Nederland. En wie weet wordt dat nog wel verder doorgetrokken. Ja. Ik denk zeker dat zo'n functionaliteit, en dan zeker met die audioboodschap die je ook nog eens zelf in kan spreken. Ja. Dus vind je dat, we zitten nu geloof ik een Chinees vrouwtje met een heel raar accent, hoor je dat geen mondkapje gedetecteerd. Nou, ja. Kan je gewoon je eigen stem inzetten en wat leuks van maken. Ja. Ja. Nou, het voorbeeld van de lift, dat hoort eigenlijk hierbij. Hè? Want ik was in mijn enthousiasme, was ik hier al over aan het vertellen. Je schoot een klein beetje door, maar dat maakt niet uit. We zijn er nog gekomen. Ja. Want dit is dichtheidsdetectie. Met andere woorden, op het moment dat er te veel mensen op elkaar gaan knitten, dan kun je inderdaad in die scène een detectiebox creëren en een threshold aangeven. Dus op het moment dat er meer dan zoveel personen
in zo'n box lopen, dan kun je een audioboodschap weergeven. Dus net als met die mondkapdetectie, iedere keer op het moment dat er iemand voorbij loopt zonder een mondkap, even waarschuwen. In dit geval, bijvoorbeeld die lift, bijvoorbeeld op het moment dat er mensen bij elkaar gaan klitten of dat er die mogelijkheid bestaat, dat kunnen we een box gaan creëren in die scène en daar een aantal mensen in gaan tellen en bij threshold een waarschuwing geven. Het is denk ik belangrijk hier te vermelden natuurlijk dat er wordt niet gedetecteerd door deze camera of mensen wel afstand houden. Er wordt alleen gedetecteerd of er in een bepaald gebied te veel mensen aanwezig zijn. En dan kan je ervan uitgaan dat die afstand te klein is. Ja. Voor die 1,5 meter afstand, daar hebben we helemaal op het einde. Dat is echt net een nieuwe functie. En we hoorden hem net al per ongeluk even afgaan tijdens de live demonstratie. Ja. Maar daar hebben we wat meer informatie over ingebouwd voor die 1,5 meter. Ja. Deze camera is natuurlijk heel leuk om te gebruiken voor binnendeurs. Maar ik denk dat we ook nog een hele machtige hebben voor buitendeurs. Jazeker. De Panavue, 16 megapixels. 4x4 megapixel. In 180 graden. Voor outdoor. En uiteindelijk kan deze camera, naast het genereren van een heel mooi beeld, kan die ook analyse gaan doen. En je kunt 8 onafhankelijke zones gaan creëren in de scène. En daar uiteindelijk ook telfuncties op toe gaan passen. Dus wat we net zagen in die binnenversie, kan het ook outdoor. En daar hebben we geloof ik een filmpje van, hè? Ja, inderdaad. Een mooi filmpje van hoe zo'n Panavue beeld er dan uitziet. Dus dat die 4x4 megapixel, die worden gestitcht. Ja, dan creëer je een mooi 180 graden beeld van 16 megapixel. Super natuurlijk. En daarnaast kunnen we Virtual PTZ doen in elk van die sensors. Onafhankelijk. Dus dat zie je hier. En uiteindelijk kun je een box gaan creëren. Dus 8 van die boxen totaal. Je kunt in elk van die boxen thresholds in gaan zetten. En in dit geval komt nummer 4 binnen en hij stond op 4. En dat betekent een alarm wat je weer kunt gaan verwerken. Ja. Een hele mooie oplossing denk ik voor pretparken. Grote do-it-yourself shops waar je nu, ik weet niet of je daar al bent geweest, ik weet niet of je handig bent Jeffrey. Maar op het moment dat je daar aankomt, dan wemelt het alweer van de mensen. Mensen willen zeker met het weer buiten wat gaan doen. En ja goed, je kunt dan aangeven op het moment dat het te druk wordt om iemand naar buiten te sturen en aan te geven. Gelieve even wat verder uit elkaar te gaan staan of die 1,5 meter in acht te nemen. Dus nogmaals, hij bekijkt niet of je 1,5 meter van elkaar afstaat, maar op het moment dat het te crowdy wordt, dan kun je daar wat mee gaan doen. Ja, het is inderdaad precies wat je zegt. Hè. Je hebt wat een grotere open ruimte nodig om die Panavue goed in te kunnen zetten. We zagen net op de vorige slide al, ik geloof 27 meter detectieafstand, laten we zeggen 30 meter. Maar uiteindelijk is het wel een heel mooi middel om voor die grote open ruimte dan te kunnen zeggen van niet te veel mensen tegelijk binnen, laten we het veilig houden. Juist. Een mooie oplossing inderdaad. Oké. Okay. We hebben er vorige week natuurlijk al heel even, tenminste niet heel even, al lang over gepraat. Dus dat gaan we deze keer maar heel even kort doen, even aanstippen. En we hebben een hele leuke demonstratie voorbereid die we dadelijk gaan zien van onze eigen Piet. Voordat we daar naartoe gaan, nog even één keer de oplossing zelf. Ja, nogmaals, het is een eerste screening zonder direct contact. Dat betekent dus geen medisch device. Je kunt massa's gaan screenen. En dat is het. Dus denk niet meteen aan, het is medisch, maar het kan wel op een halve graad nauwkeurig. En met toevoeging van een blackbody tot op 0,3 graden nauwkeurig. Dus absoluut de mogelijkheid om een eerste screening te doen van een mogelijke temperatuurverhoging op een lichaam. Ja, snel, veilig en efficiënt. Dat is ook de slogan van deze oplossing. David is de superstar vandaag, hè? Dat is hij weer. Hij wordt met een medisch device nu getest. Is gevaarlijk, want je staat binnen die 1,5 meter en met een camera kun je dus gewoon die afstand wel houden. En tot 30 gezichten tegelijkertijd in een scène kun je gaan meten. Real-time. En op het moment, je ziet ook dat hij de gezichten opzoekt in die scène en daar wordt op gemeten, want hier loop jij weer met een kopje koffie. Dat is heel toevallig, hè. Maar de kopje koffie is waarschijnlijk was dat anders van temperatuur dan een gezicht.
Ja, hij werd niet uitgepikt. Het gezicht werd er uitgepikt en daar wat op de benen. Tot om een half uur. Ik kan bevestigen dat het een stukje warmer was inderdaad. En je ziet het natuurlijk ook, de balk aan de rechterkant van het beeld. En die geeft aan van het warmste punt is lichtgeel. Het koudste punt is ja, wat zullen we zeggen, donkerblauw, donkerpaars. En we zien van, ik heb blijkbaar hele koude vingers. Ja. En een heel warm kopje koffie in mijn handen. Dus geen valse alarmen, goed om te weten. Ja. Zie je het over het algemeen ook dat de binnenhoek van het oog, dat het over het algemeen het warmste is binnen het gezicht, dan zie je hier eigenlijk ook weer aan de kleuren die hier ontstaan. Hè? Ja, absoluut. Inderdaad. Ja. Dan nog even snel een productoverzicht. En ook dit is, gaat niet allemaal doorzitten lezen, zou ik zeggen. Vraag gewoon even de PowerPoint op als je hier interesse in hebt. Ja. Weet in ieder geval, hebben ze natuurlijk een bulletin turret, de blackbody, de handheld, hebben Minmo face terminals. Er is van alles beschikbaar. Ja. Ik ga even niet te diep op in. Juist. Dan hebben we wel nog wat leuks. En die zit dus in die bestaande camera's. Ja. En het is jammer dat we geen geluid kunnen laten horen buiten het geluid wat David kan produceren. Maar hier, met een nieuwe firmware, kun je mensen waarschuwen op hebben van een mondkapje. Dus naast die spectrum camera die body temperature gaat meten, kun je ook mondkapdetectie doen met diezelfde camera. Dat is meer economisch en zal middels een firmware update zal dat kunnen gaan ontstaan. Ja, ik ga heel even David op mute zetten, want ik hoor een echo, maar maakt niet uit. Het is inderdaad wat je zei, het is niet meer dan een firmware update. Het is hetzelfde als in die 7-serie camera die mensen kan tellen. Gaan we dus alleen een nieuwe firmware erin zetten en dan kan je meteen die mondkapjesdetectie doen. Dus ideaal denk ik in de huidige situatie. Juist. We zijn weer terug bij David. En dan moet ik hem even unmuten, want hij moet ook gaan zeggen, geloof ik. Hoi David. Goedendag heren. Zo, je bent op de nieuwe locatie aangekomen. Ja, klopt inderdaad. Zoals jullie kunnen zien vanaf een andere locatie als de showroom. Ik zal weer even mijn lelijke kop eraf halen. Zo. Ja, wij zitten hier in de minivan. Nu toch ondertussen wel beroemde, beruchte minivan. En ja, hier gaan we een stukje temperatuurbewaking laten zien. Dus heel even in de live demo. Dus we hebben er natuurlijk al veel over gesproken. En alleen in de hele eerste 2 maanden geleden hebben we een keertje wat lives laten zien. Ja. En ja, goed, nu hebben we dus ook het spul in de minivan zitten. En gaan we hier even proberen wat te laten zien. Oké. Okay. Laten we beginnen met even een kleine introductie van de producten die we hier hebben. Dus wat je hier ziet eigenlijk is gewoon een computer met de gratis IVMS 4200 software erop. En dan zie je eigenlijk al de 2 strings die uit diezelfde camera komen. Met al wat alarmmeldingjes. Daar komen we zo meteen even verder op terug. We zien hier de B-Spectrum 3 mm lage resolutie camera. Je ziet heel mooi de 2 sensoren aan de voorzijde. En daarbij hebben we helemaal aan het einde, dat vierkante blokje eigenlijk wat je daar ziet, dat is de Blackbody Calibrator. En die Blackbody Calibrator is een optioneel apparaat. Wat we alleen maar nodig hebben op het moment dat we naar nog hogere accuraatheid willen als dat hij standaard out of the box al is. Dus dat hij naar die 0,3 graden maximale afwijking gaat. Dat laten we hier even zien. We hebben in de camera hebben we ook de mondkapdetectie hebben we erin zitten. Ik heb alleen de audio even per ongeluk uitgezet. Dus we horen niet de boodschap. Maar we zien wel de pop-up. Dat zal ik jullie wel gewoon kunnen laten demonstreren. Dat is geen probleem. Dus wat ik ga doen, ik loop heel even naar achter, zodat ik in het beeld ga komen. En dan zal je zien dat hij hier dus de melding gaat geven. Mijn temperatuur is in orde, 36,7. Dat is te verwachten. En als ik het hier kan zien vanwege de spiegeling, maar hier geeft hij dus aan no mask. Dus dit is eigenlijk de camera die dus kan zien dat er geen mondkapje gebruikt wordt. En stuurt zijn boodschap naar de gratis IVMS. En ja, goed, daar kan je er dan wat mee doen. Het is gewoon een vinkje in die camera zelf, waarbij je ook die spraakboodschap kan laten weergeven. Oké. Okay. Dan nog heel eventjes de temperatuurbewaking. Zo. Dus ik heb natuurlijk een normale temperatuur op dit moment. En ik wil eigenlijk eventjes simuleren hoe dat dan gaat met een warme temperatuur. Dus probeer het zo heel eventjes.
Ik heb hier een kopje warm water en ik houd het heel over mijn voorhoofd. Nou, je ziet hier direct ook de melding erbij, 45 graden, met het screenshotje erbij. Zoals je hem hier ziet, zowel optisch als thermisch wordt het screenshotje wordt daarbij bewaard. Nou, dan nog heel eventjes, als je hier in beeld kijkt, zie je daar dus die black body calibrator. Die zorgt er dus voor dat die accuraatheid van 0,5 of van een halve graad naar 0,3 graden gaat. Oké. Dus dat was mijn stukje vanaf hier heel eventjes. Oké. Dankjewel David natuurlijk voor deze leuke demonstratie. Toch even mooi om te zien hoe dat er dan uitziet op zo'n groot scherm in de minivan daar. En we gaan zo nog even bij je terugkomen, dus blijf zeker staan, want we krijgen nog een laatste demonstratie van jou zo te zien volgens mij. Ja. Super, dan zorg ik dat de audioboodschap mondkapdetectie aanstaat. Is goed, we kunnen in ieder geval zien dat dat geen doorgestoken kaart is. Inderdaad. Is goed, tot zo. Dankjewel David. Oké, dan gaan we hem weer klein maken. Zo. Dan moet ik hier... Eén moment, ik ga mijn scherm weer opnieuw delen natuurlijk met jullie allemaal. Zo. En we zijn weer terug bij de presentatie. Want we hebben nog een laatste paar dingetjes om over te praten. En dat is dus... Nog een paar laatste dingetjes om over te praten. En dat is onder andere de Minmo Access Control. Ja, daar is ook al wat over rondgegaan natuurlijk. Een face terminal. Belangrijk is dat die... We hebben daar een hele line-up voor, dus dat kunnen we ook nog eens laten zien zo direct. Maar hij is zeer nauwkeurig, tot en met 99%. Hij herkent heel snel. En belangrijk is anti-spoofing. Dus anti-spoofing betekent dat we in 3D een gezicht gaan bekijken. Dus je kunt er geen foto van LinkedIn halen of van Facebook en ervoor gaan houden en hopen dat je binnenkomt. Nee, anti-spoofing is daarin heel belangrijk. En met mogelijkheden in weinig licht, zelfs een volledige duisternis kunnen we ermee gaan lezen. We hebben een hele line-up, zelfs eentje met een zuil, een standalone apparaat, waarbij we drie dingen kunnen doen. We kunnen dus access control op basis van facial recognition gaan doen. We kunnen mondkapdetectie gaan doen en we kunnen temperature screening gaan doen. Dus al die drie zaken tegelijkertijd, ja. Maar ook los van elkaar. Dus wil jij niet dat een gezicht ingeladen wordt omdat je geen facial recognition wil doen, dan wordt gewoon een gezicht wordt opgepakt op het moment dat je ervoor gaat staan zonder verder te identificeren en je krijgt een temperatuur mee en er wordt aangegeven of je wel of geen mondkapje draagt. Ja, absoluut. Ja, dat is natuurlijk het mooie. Zo kan je daadwerkelijk toegangscontrole gaan doen aan de hand van temperatuur en even een mondkapje, maar laat je het gezichtsherkenningsgedeelte, laat je gewoon helemaal weg. Bijvoorbeeld, die middelste bijvoorbeeld, die kan er gewoon ondersteund mee verkaarten. Die linker is een complete zuil, dus een all-in-one oplossing, standalone, met voeding en al. Dus die zet je neer en die kun je meteen standalone laten functioneren. En die rechter is meer voor terminals, bijvoorbeeld. Ja, helemaal goed, inderdaad, ja. Nou, dat was even snel weer de Minmo Terminals. Ja. We zijn bijna bij het einde van deze presentatie met als afsluiter dus nog een leuke demonstratie. Ja, daarin. Ja. Maar we zien hier nog één keer in vogelvlucht de promoties die er dus zijn. Ja, we hebben de promoties middels de Silence Box, Monitor en Dual Lens. We hebben er eentje met een single lens en we hebben er eentje met High Central. Nogmaals, neem even contact op voor zover er nog geen contact is geweest. Maak gebruik van die promotie. Op het moment dat je proactief de markt gaat bewerken met dit soort promoties, weet ik zeker dat er mogelijkheden voor je zijn. En voor een eindklant zou ik willen zeggen, ja, bekijk het eens, neem contact op met je huisinstructeur of even met ons, zodat we je in contact kunnen brengen. Want dat helpt je gewoon in je dagelijkse proces. Ja, in de huidige samenleving, waar steeds meer bedrijven opnieuw op willen starten, is het gewoon heel handig om technologie te hebben die je kan ondersteunen. Juist. Dan hebben we nog, en voordat ik hier even in verder ga, Mark, heb jij die video van gisteren op jouw laptop staan? Die heb ik denk ik wel op mijn laptop staan.
Want dan ga ik zo het beeld naar jou geven. Maar die kunnen we later ook delen, hè? Die kunnen we later ook delen, dat is geen probleem. Ja, ik denk dat het wel leuk is om even te laten zien. Maar dan gaan we zo even in jouw beeld schakelen. Dus als je die ondertussen even opzoekt, dan praat ik hierover verder. Wat dit dus is, en we zagen hem net al, en dat was echt per ongeluk even afgaan tijdens de live demonstratie, is dat we die people counting camera, die dual lens people counting camera, in een bepaalde hoek kunnen hangen. Daar hebben we dus ook een bepaalde bracket voor beschikbaar. Ja. En aan de hand daarvan gaat die camera die gaat meten of er wel genoeg afstand wordt gehouden tussen mensen. Hè? Normaal gesproken kan die camera namelijk, die kan op diepte inschatten. Dus of je hem nou op 3, 4 of 5 meter hoogte hangt, dat maakt die camera niet zoveel uit. Die ziet nog steeds, omdat die 2 lenzen heeft, hoe hoog is een persoon ongeveer? Is het een volwassene of is het een kind? Moet ik hem tellen, ja of nee? Door hem nou in die hoek te hangen, kan die camera dus gaan zeggen, weer door die 2 lenzen, hoeveel ruimte is er tussen persoon A en persoon B? Is die ruimte te klein? Dan krijg je een alarm. En die ruimte, die afstanden, die kan je natuurlijk zelf instellen. Nou, dit is echt het nieuwste van het nieuwste, dus heel veel meer informatie is er nu nog niet over beschikbaar. De camera zelf die is al beschikbaar natuurlijk, maar er moet een customized firmware moet erin. En heb jij de video, Mark? Ik heb de video, ja. Dan ga ik mijn scherm eventjes stoppen en dan moet jij hem gaan delen. Ja. Dat denk ik, hè? Ja. Nou, we hebben hier helaas geen audio natuurlijk. Maar we zien wel dat iedereen op die blauwe punten op de vloer staat. En dat alles groen is en blauw is. Geen alarmen. Nu gaat een van onze collega's in de buurt staan van onze andere collega. En we zagen dat rode, het blauwe vlak aan de randen van het beeld zagen we rood worden. Ja, zoals nu weer. Zoals nu weer inderdaad. Nu zagen we inderdaad de collega achterin. Dus elke keer als iemand van zijn blauwe plek op de grond, die dus die 1,5 meter aangeeft, als hij daar vanaf beweegt en in de buurt komt bij iemand anders, dan krijgen we automatisch dat alarm. En dat is dus precies die social distancing, leuk woord, waar we het de laatste tijd over hebben. Dus ik denk dat dit een hele mooie, leuke oplossing is. Goed, dit is de eerste keer dat we deze video zo tonen, dus ik hoop dat het duidelijk is. Er zal nog een mooiere demonstratievideo van gemaakt worden, ongetwijfeld. Maar voor nu hebben we in ieder geval dit even als sneak preview in deze oplossing. Absoluut. Mooi. Oké. Dan zijn we bijna klaar. We hebben nog, en dan gaan we zo weer terug naar David namelijk. We zien nu een beeld. En dan gaan we naar de presenter. Oké. De rijdende showroom, zo noem ik hem altijd. De POC minivan, Proof of Concept minivan. We zagen net al dat David erin stond en dat de temperatuurscreening daar dus in geïnstalleerd is. En deze die kan je ook aanvragen. Dus door naar die URL onderin te surfen, je kan de presentatie natuurlijk opvragen, dan hoef je nu niet heel snel mee te gaan typen, kan je die minivan, die kan je aanvragen. Ben je nou een eindgebruiker, ben je een installateur of ben jij een distributeur en zeg jij, ik heb een project, ik wil een demonstratie zien of de klant die wil een demonstratie zien om hem te overtuigen, laat het even aan ons weten. Zeg even waar de minivan moet zijn, wanneer die er moet zijn, wat we nodig hebben en dan zorgen we ervoor dat we een live demonstratie op locatie geven natuurlijk. David, ben jij er nog? David, ja, nog? Ja, jongens. Ja, het is... ik ben hier, ik sta buiten. Klopt. Maar ik ben er nog steeds, gelukkig. Gelukkig ben je er nog steeds. Dan ga ik mijn scherm weer even stoppen hier. En dan zien we jou. Nou, ga je gang, David. Oké, super. Laatste stukje voor mij. We staan hier natuurlijk nog steeds op parkeerterrein van Hikvision, Hoofddorp. En we gaan hier eigenlijk de minivan heel even laten zien. Dus waar Jeffrey het net over heeft gehad. De rijdende showroom, de rijdende proof of concept. Alle producten eigenlijk waar we het nu over gehad hebben, nog veel meer, die gaan of zitten er al in. En zijn beschikbaar voor testen op locatie. Compleet zelfvoorzienend. Met een cameramast en alle mogelijke camera's die we in het pakket hebben erin zitten. Zitten accu's erin, zitten zonnepanelen in. Dus we kunnen gewoon uren op locatie. Zonder spanning kunnen we testen uitvoeren. En dan gaan we hier naar binnen lopen. Dan zal zometeen een camera gaan schreeuwen dat ik geen mondkapje op heb. Dat hebben jullie beloofd natuurlijk. Please
Ja, jullie horen hem als het goed is. Ja, ja, eigenlijk dus wat we hier hebben is uiteraard het grote scherm. Dus daar kunnen we verschillende softwares op draaien. Dus bijvoorbeeld de speciale Excentral waar Jeffrey het over had met de dashboards. Gratis IVMS 4200. De Information Light Server voor de Digital Signage Boxen. Net wat nodig is. Hier de line-up van de meest belangrijke camera's. Niet te vergeten natuurlijk ook de ColorView en de EcoSensor. Die raken een beetje onderbesneld de laatste tijd. Maar ook hele gave camera's. Ja. Ja, wat we dan hier gaan krijgen, nu nog niet. Op die locatie, daar komt de Digital Signage Box. Die komen vanaf volgende week komen ze bij ons dan binnen. Ja, en dan gaan we dus hier ook de Digital Signage met de app gaan we hier laten kunnen weergeven. En als je dan hierboven kijkt, ik hoop dat jullie nog niet zeeziek worden. Hebben we hier een people counting camera. En, ik zal niet te snel bewegen. Zo, we hebben hier ook nog een digital counter. De achterkant die kan ook gaan open. Dus we kunnen echt een meerdere entree simulatie kunnen we eigenlijk uitvoeren met gezamenlijke data. Ja, dat is natuurlijk ook gewoon hartstikke gaaf. Ja, absoluut. Wat hier? Ja, dus hier nog een stukje intercom, toegangscontrole. Dus waar je hier ziet, dit ding, is natuurlijk de gezichtsterminal in de oude vorm. Hier komt natuurlijk ook de thermische module bij. En uiteraard de Blackbody met nog wat extra computers. Oké. Dus op zich genoeg ruimte. We moeten niet met z'n tienen erin zitten. Dat gaat niet werken. Vanwege het social distancing. Maar ja, op zich kunnen we hier echt wel wat leuke dingen mee doen. Ja. Nee, het is inderdaad wat we al aangeven in het begin. Het is natuurlijk als jij een referentie nodig hebt. Of je hebt een demonstratie nodig van... Ja, werkt dat koppelen van die people counters nou wel? Komt er nou echt wel een alarm bij die anderhalve meter afstand en bij de verkeerde temperatuur? Kunnen we dit op locatie laten zien? Alles zit erin. Ja. Oké. Okay. Ja. Okay, dus, is er iets wat je uit wil lichten? Nee hoor, nee. Het heeft lang geduurd nu allemaal. Mensen zijn al lang zat. Dus nee, laten we stoppen ermee. Oké, nou. Ik doe de deur dicht en ik ga weekend vieren. Ja, dat lijkt me een heel goed idee inderdaad. Dankjewel David. Het is een beetje raar geweest op afstand zo'n locatie met de iPad. Maar ik hoop dat het duidelijk is geweest, dat het leerzaam is geweest. En jij bedankt voor de moeite en de tijd. Ja, graag gedaan jongens. Fijne dag nog verder. Oké, is goed. Nou, dan ga ik David weer even klein maken. Dan hebben we nog één laatste programma waar we even op in willen gaan voordat we webinar af gaan sluiten. Dan moet ik wel mijn scherm delen. Zo, nou, ik laat hem gewoon even klein staan. We hebben dus nu een naast minivan programma dat je dus aan kan vragen, hebben we ook een case study programma. Dus heb jij nou een leuke case die over temperatuurscreening gaat of die een oplossing, het project over de anderhalve meter samenleving of dat dan met mensen tellen of social distancing is of wat dan ook. Geef dat even bij ons aan. Als je naar de link, de URL, helemaal onderin gaat. Dan zie je daar wat informatie die je in moet vullen, zoals wie ben jij, je bedrijfsnaam, wat voor project heb je opgeleverd, wat voor producten zitten daarin. Als je al die informatie gewoon invult, wij krijgen het binnen, wij maken daar een selectie uit en die zetten we gewoon. Daar gaan we samen met jou een marketingpromotie voor opzetten. Dus dat is natuurlijk een hele leuke case om samen met de installateur op te pakken. Maak daar gebruik van. En er zitten natuurlijk bepaalde voordelen aan vast. Oké, we zijn heel erg uitgelopen door de live demos die we op het laatste moment hebben ingebouwd. Maar ik denk dat het wel heel interessant, heel leuk is geweest om die toch even te zien. Om die mee te nemen. Het spreekt de verbeelding. Heb jij nog een afsluitend woord, Mark? Nou goed, het feit is dat we naar die anderhalve meter samenleving gaan. En nogmaals, ondernemers, overheden... Men heeft er allemaal mee te maken en je kunt niet alles beheren zonder wellicht een technische oplossing, technische ondersteuning en daar kunnen we zeker iets meer bieden. Ja, absoluut. Nee, dat is het precies. Hè. We hebben geprobeerd te tonen hoe we bedrijven kunnen ondersteunen, hoe ze hun business weer op kunnen starten en hoe deze technieken daarbij kunnen helpen. Maar goed, ja. Ik dank iedereen voor hun tijd. Nogmaals excuus dat we zijn uitgelopen. Ik hoop dat iedereen weer wat geleerd heeft. Ik zal nog even kijken trouwens. Ik ga de
screensharing stoppen of er onbeantwoorde vragen zijn. Ik zie hier nog iets in de Q&A. Oké. Ja, voorraad inderdaad. Voorraad gaat natuurlijk zo snel mogelijk binnenkomen. Iedereen kan denk ik begrijpen dat op het moment, logistiek gezien, dat er nogal wat problemen zijn om producten van locatie A naar locatie B te krijgen. Natuurlijk zitten we hier zoveel mogelijk op. En ik denk dat dit over de people counter gaat. Of ik heb even de... Goed, ik weet de voorgaande vragen even niet. Maar van de meeste producten die we laten zien, of die we hebben laten zien in dit webinar, daar proberen we proberen alleen dingen in de markt te zetten waar we ook daadwerkelijk voorraad van hebben. Want het is precies wat je zegt, André. Op het moment dat jullie het niet kunnen kopen, waarom zouden wij het dan promoten? Nu is het helaas zo inderdaad met die people counters dat er wat problemen zijn geweest met een vliegtuig dat niet vloog, dat wel had moeten vliegen. Maar als ze er nu nog niet zijn, want volgens mij hadden ze inmiddels binnen moeten zijn, dan zal het ongetwijfeld in de loop van deze week, zo niet volgende week, aankomen. Dus dat zal geen weken en zeker geen maanden gaan duren. Dus daar kan je van verzekeren, op het moment dat wij het zo gaan promoten, dan is er nu voorraad of op hele korte termijn voorraad beschikbaar. Dat is het beste antwoord dat ik je kan geven voor nu. Oké. Ik zie geen... De leaflet van de dual lens camera gezien. Ja, die is inderdaad gewoon beschikbaar. Op te vragen bij distributeur of bij onszelf, bij je eigen contactpersoon. Heb je nou nog geen contactpersoon bij Hikvision? Stuur dan even een e-mail naar info. Oh, ik zal even... Hier zien we de vraag. Ja, dus wil je zo'n leaflet hebben? Stuur dan even een e-mail naar info.bnl@hikvision.com. Die e-mail die komt bij mij uit. En ik zorg ervoor dat iemand van ons even contact met je opneemt. En dat je die informatie toegestuurd krijgt. Hetzelfde gaat natuurlijk voor de PowerPoint. Of voor enige andere informatie. Als jullie, ik zag in het begin wat vragen over GDPR voorbij komen. Heb je daar vragen over? Stel ze aan je Hikvision contactpersoon. Of aan die info.bnl mailbox. En wij zorgen ervoor dat je een antwoord gaat krijgen. Oké. Is het filmpje met het voorbeeld met de app ook beschikbaar? In principe zijn alle filmpjes die we in de presentatie hebben gezien, die zijn zo beschikbaar. Als je het in de live demo hebt gezien, ja, we hebben daar heel veel dingen laten zien natuurlijk. Dus als je een specifiek verzoek hebt van ik wil zus en zo in een filmpje hebben of wat dan ook, geef dat dan even aan. Dan kijken we of het er is en zo niet, dan kunnen we altijd iets maken natuurlijk. Ik hoop dat de vraag beantwoordt. Oké, dan moeten we nu echt af gaan sluiten. Het Belgische team die staat te popelen om zo te gaan beginnen met de Franse versie van deze PowerPoint, van deze presentatie. Mogen jullie ook bij gaan zitten natuurlijk, maar denk ik niet heel relevant. Niet heel veel mensen die zullen vloeiend Frans praten. Nogmaals dank iedereen voor jullie tijd. We verwelkomen jullie graag volgende week weer terug. Dan gaan we over industrie, de zware industrie praten. En de oplossingen die er daar beschikbaar zijn, denk dan aan RVS-camera's, Apex-camera's, dus explosievaste camera's. En allerlei soorten andere oplossingen die we in die moeilijke omstandigheden in kunnen zetten. Voor nu wens ik iedereen een hele fijne dag. Fijn weekend alvast. En Mark, jij heel erg bedankt voor je tijd. En dan sluiten we af. Dag gedaan. Oké, tot de volgende keer. Dankjewel.